Jack Orri, voor de vierde keer Olympisch goud. Voor jou als trainer en coach, hoe voelt dat? Ja, geweldig. Het is natuurlijk geweldig als het hier lukt weer met een sporter die zoveel voor gegeven heeft. En dat doen ze natuurlijk allemaal, maar Stefan is toch ook wel, is toch ook wel een bijzondere aanloop. Het is voor de vierde keer ook eigenlijk dat je met een outsider iemand naar het Olympisch goud toe haalt. Hoe doe je dat? Ja, dat weet ik niet. Ik ben er niet op uit. Dat is eigenlijk gewoon, dat komt zo samen. Hè. Je formeert een ploeg en je vindt dan iemand een goede schaatser of schaatster. En je kijkt of dat dan een goede samenwerking kan bestaan. Nou, en dat, nou, en uiteindelijk ga je over tot een samenwerking. En dan, ja, dan ga je zo'n traject in. En dat is dan gelukkig gelukt. Heeft het ook mee te maken dat je wellicht heel goed weet hoe je iemand naar een hele grote piek kan krijgen? Ja, dat is lastig van jezelf te zeggen. Blijkbaar lukt dat. En daar ben ik niet mee bezig. Waar je gewoon mee bezig bent is om die schaatser daar het beste te laten presteren wat hij ooit in zijn leven gedaan heeft. En ja, het lukt. Kan je eens vertellen welke emoties er loskwamen op het moment dat duidelijk werd dat niemand aan de tijd van Stefan Grotius kon? Ja, dat is moeilijk te omschrijven. Hè. Vlak van tevoren heb je eigenlijk allemaal van die flitsen die je naar binnen krijgt van toch wel een beetje wat in die aanloop allemaal gebeurd is. En dan uiteindelijk lukt dat dan, want soms dan, dat is dan heel gek. Dan een paar minuten voor zijn wedstrijd zie je nog wel eens een beeld van een zomertraining of dat het niet lukt. Dat komt dan wel eens bij je boven. En dan uiteindelijk lukt het. Ja, dat is ontzettend mooi. En dan, ja, dan komt er van alles los. Dan komt er wel... Ja, een beetje zo'n oer-emotie bij je lost of zo. Ik weet niet hoe ik het anders kan omschrijven. Ja, en dan, het was geweldig om mee te maken. Kan je eens een moment naar voren halen wat in zo'n flits dan terugkomt? Van iets wat in het verleden niet is gelukt? Met Stefan? Ja. Ja, nou, de flitsje terug naar Vancouver. In de aanloop van Vancouver was die ook ontzettend goed. En toen was hij ziek. En dan zie je ineens zo'n beeld dat hij dan in Calgary in trainingskamp rondrijdt. En dat hij dan van de baan af moet omdat hij zich weer beroerd voelt. Omdat dat virus niet weg is en dan zie je zulke soort flitsen zie je dan voor je. Ja, en dan, nou, dat komt dan wel een beetje terug eerlijk gezegd. En dan, dat zijn allemaal hele korte flitsen van misschien een tiende van een seconde, maar dan zie je toch wel eens een beeld voor je. Ja, dat bouwt zich dan zo'n beetje, tenminste bij mij op en dan uiteindelijk is dat dan gelukt en dan valt het als het ware allemaal een beetje van je af. Hè.